zaten ze ongeveer 50 mensen binnen. Het Huis van Katoen, dat is weer open. Wat betekent dat voor jullie? Ja, zeg, dit is een beetje onwerkelijk. We zijn ruim zes maanden dicht geweest. En 5 juni mocht de deur weer open. En zelfs voor onze vrijwilligers was het even wennen. En hoe ging de televisie ook alweer aan? En hoe werkt dit, hoe werkt dat? Maar heel leuk. En veel enthousiaste bezoekers al gehad de eerste dagen. En vandaag is de eerste expositie. Ja, vandaag gaan we de eerste expositie openen. Architectuur in Almelo. Een expositie gemaakt door fotogroep De Schelvorst. Wordt vanmiddag om 4 uur geopend. En dat is de eerste weer na de lange coronasluiting. En dat wordt ook wel weer meteen een hele bijzondere. Ja, tuurlijk. Deze loopt ook de hele zomer door. We gaan er ook leuke activiteiten aankoppelen. Dus hou de kranten goed in de gaten. Leuke fotowedstrijd voor kinderen komt eraan. En voor de rest hebben we de agenda ook alweer vol voor de rest van het jaar. Boeren, burgers en buitenlui. Hoort, hoort. De officiële stadsomroepen van de gemeente Almelo is na een klein jaar afwezig op de straat te zijn weer heel even aan het woord. Hierbij doe ik u heden kunde van een heugelijke gebeurtenis in deze stonde. Een mooie expositie in het Huis van Katoen en Nu. Getiteld Kijk op architectuur. Vastgelegd door de fotogroep Schelvorst. Waarvoor dank. Laten we zeggen, langs de oude haven die kant op kijkt, daar stonden de fabrieken van in de tijd. Creta heeft nog steeds die grote schoorsteen uit die periode. Het is een rijke tijd geweest, ook een rijke tijd in termen van welstand. Nou, dat zie je terug in de architectuur van Almelo. Ik vind ook dat je, als je nu kijkt naar de ontwikkeling van de afgelopen jaren, ISPA, het nieuwe stadhuis, er zijn allerlei vormen van architectuur die het bijzonder maken. En het is erg leuk om door Almelo heen te lopen en zo nu en dan eens even stil te staan bij wat je daar ziet. Nou, Gerrit zei het net al, fotografen zijn mensen die met een bijzondere blik naar hun omgeving kijken. Toen wij dus met het voorstel kwamen om te kijken naar de architectuur van Almelo, toen was er ook meteen draagkracht om dat op te pakken. En het resultaat dat zie je hierachter. Voor mij de zwaar. Maar jullie hebben er volgens mij allemaal weer heel veel zin in. Ja, we zijn allemaal goed uitgerust, de vrijwilligers ook, dus we kunnen weer goed de schouders eronder zetten. En we zijn ook al druk bezig om allerlei andere activiteiten weer op te starten. Een kinderatelier gaat deze maand van start. Onze kortingclub gaat deze maand weer van start. Heracles Torvelpraat gaat deze maand weer van start. De OVA-lezingen gaan weer van start, dus we gaan weer volop er tegenaan. Jullie hebben er weer zin in. Absoluut. Maar mag ik nog even vragen, jullie zitten nog steeds hier lekker aan het gebouw, aan het water. Blijven jullie hier voorlopig? Als dan onze vrijwilligers ligt, wel. Maar daar ligt het niet aan. Voorlopig is er hier nog niks aan de hand. Er komen nog heel wat bijeenkomsten en er worden nog heel wat plannen gemaakt bij de gemeente voordat hier op deze locatie iets gaat gebeuren. Dus voorlopig kunnen wij hier de eerste tijd kun je hier gewoon lekker komen en de koffie staat klaar en kom gezellig bij ons binnen. Dankjewel. Oké, jullie ook bedankt.